trots reist verder naar Delft. In dit gezellige huis woont Sonja Sint en ook zij is trots. Ik ben trots op mijn huisdier Bob. Nou Bob, here we go jongen. Dit is Bob. Ik ben hartstikke trots op hem. Bob is altijd erg geïnteresseerd in eten. Kijk eens Bob. Als hij de kans krijgt, dan eet hij non-stop, hè? Waar ik nou zo trots op ben, is dat hij eigenlijk een voorbeeld is voor dat mensen ook kunnen zien hoe slim en intelligent varkens zijn, hoe vriendelijk ze zijn. Ja, gewoon dat het allemaal eigen persoonlijkheden zijn. Ja, het is het vierde slimste beest, hè. Je hebt de mensaap, je hebt de walvissen, je hebt de olifant, of andersom olifanten, daarna walvissen en dan het varken. Dus hij is slimmer dan honden. Ja, het zijn gewoon hele slimme beesten. Kom maar Bob, ga mee. Bob. Bob is nu 8 jaar, maar toen Sonja hem kreeg, was hij nog een baby. Bob sliep toen nog binnen in de box, maar inmiddels woont hij op zichzelf in zijn eigen tuinhuis. Ja, dit is zijn bed. Hij maakt zijn bed zelf op. Nou ja, op. Ik gooi er af en toe een deken in en ik weet dat hij eronder slaapt. Want als je 's nachts gaat kijken, dan zie je alleen maar dat neusje liggen. Soms ligt de halve hortensia hier. Maar hij maakt gewoon zelf zijn bed. En dan zie je hem ook bezig, zo met zijn neus. En... Kijk eens, Bob. Als hij het te vies vindt, de varken zal nooit in zijn hok poepen. Maar soms, dan, als de andere beesten het vies maken, dan gaat hij alles eruit gooien. Dan denk ik, dit is het moment. Dus dan ligt al het stro, gaat hij daar leggen. En dan maak ik het helemaal schoon. Kom maar, Bob. Ga mee. Hoe kom je in godsnaam op het idee om een varken als huisdier te nemen? Nou, op het moment dat je gaat verdiepen in varkens, dan denk je, het is niet te geloven. Hoe leuk is dat? En ik ben allergisch voor katten en honden. Begon eigenlijk als een grapje. Wel wetende van, je begint aan een dier, dus daar zorg je voor. Maar ik wist niet dat ik met hem ging wandelen. Ik dacht, dat wordt gezellig in de tuin. Maar dat wandelen is zo leuk en hij vindt het zo leuk. Dat blijft nog steeds een feestje. Have you seen the little biggies crawling in the dirt? Het is echt het Delftse varken, dus dat is, ik vind dat wel iets om trots op te zijn. En Bob? Ja. Zo. Nee, ik zei ik ook van jou. Ah! Ik ben trots dat hij mensen vrolijk maakt. Ja, je hebt altijd contact met mensen. Heel bizar. Leuk om dat zo ineens te zien, spontaan. Hij eet daar patat, dat is koude patat, voorgebakken. Als iemand nou uit zijn zakje patatje geeft, dan eet hij het niet. Want hij weet dat dat heet is. Ja, nee, dat is het slimme. Want er zijn wel eens mensen die vragen op straat van, oh, doet hij alles wat je zegt? Ze, nee, maar we komen altijd samen thuis. Ik vond het hartstikke gezellig dat jullie er waren. Want het is gewoon hartstikke leuk om zo'n beest te laten zien waar je trots op bent. Het is echte liefde.